Oké, nou proberen we tegelijk te spelen. 1, 2, 3, 4. Even kijken, iets langzamer. 80. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oké, dat was hem. Heel veel succes met oefenen. En ik zie je graag terug in de volgende video waar we het intro of het couplet gaan spelen.